jullie kijken. Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. We hebben vandaag iets anders voor jullie. Nou, hoe werkt paard zijn baas? Ja. We dachten na een jaar van misschien moeten we even uitleggen aan jullie hoe wij werken. Ja, hoe wij nou eigenlijk werken. Want we krijgen er heel veel vragen over van hoe werken jullie. Wat is het nou precies? Ja, en waarom. En dus er zit wat een uitlegvideo. Ja, een uitlegvideo gewoon over wat wij doen en hoe dat werkt. En als jij zelf je behoefte aan hebt. Want ja, dan gaan we uitleggen hoe dat werkt. We hebben hier een map met contracten en zo. Ja. En we gaan een beetje de basis van Paard zoekt baas aan jullie uitleggen. Paard zoekt baas is opgericht door mijn vader. Het is een initiatief van Stichting Zinloosheid tegen Dieren. En wij voorkomen gewoon dat de paarden in de handel gaan. Heel veel paarden hebben problemen en mensen willen een goed tehuisje voor het paard. Maar als je een paard verkoopt, dan weet je niet meer waar die blijft. Dus daarom hebben we deze stichting begonnen. Omdat de paarden altijd eigendom blijven van ons. En zo blijft het handelscircuit een beetje voor. En hoeveel paarden heb je nu echt officieel? Over de 400 paarden officieel van ons ongeveer. 5 jaar geleden heeft de paardenhokkelijn dus Paard zoekt baas opgericht. En als jullie de video daarover willen zien in de Q&A, daar ging ook heel veel vragen over. Oh ja. Dan doen wij een link hieronder. Dat was de Q&A met Henk. Paard zoekt baas. Draait ook allemaal vrijwilligers, dus wij krijgen ook geen vergoeding. We doen het allemaal op vrijwillige basis. Ja. Kopen die spullen en zo, zeg maar. Ja. Of nou ja, wij niet, maar de spullen die we nodig hebben, kopen van donaties en zo. En eigen geld gewoon. Dus voor de mensen die zeggen van jullie hebben nieuwe caps, dat betaalt papi allemaal, dat is helemaal niet waar. Nee, daar werken zo gewoon hard voor. Ja, dat is zo betaald. Eerst beginnen met hoe het werkt als je aan de baard aan je af zou staan, denk ik. Ja. Want je ziet heel veel op Facebook voorbij komen van bijvoorbeeld mensen die hun paard kwijtgeraakt zijn, die een keer hebben verkocht en die hem dus terugzoeken. En dat is dus waar wij een oplossing voor hebben eigenlijk. Ja. Want heel veel mensen doen het ook gewoon als ze bijvoorbeeld stoppen met een hobby of zo of niet meer voor een paard kunnen zorgen, dan gaan ze kijken bij ons meestal. Ja. Ja, dan gaan ze kijken naar ons, want wij, het paard blijft altijd eigendom van ons. Dus het kan ook niet doorgekocht worden. En daar moet je ook een contract voor tekenen. Ja. Als je een paard schenkt, dan schenk je het ook. Schenken is iets vrijwillig geven. Dus wij betalen geen bedrag voor het paard. Wij kopen het paard niet over voor je. Dat doen wij gewoon niet, want het is onbegonnen werk voor ons. Ja, dan maken we alleen maar verlies en dan kunnen we de andere paarden niet meer helpen. Een schenking overeenkomst is best wel makkelijk. Schoon een papiertje. En mensen vragen ook altijd wel, is dat wel een officieel contract of zo? Ja. Maar dat is helemaal, klopt helemaal. Nou ja, de eerste dingen wat mensen moeten doen is, stel je bent getrouwd, je moet wel van alle twee de eigenaren een handtekening hebben, wat anders niet rechtsgeldig is. Want als je getrouwd bent, is soms het paard van twee partners. Dus de andere paarden moeten erachter staan. Bij de namen moet je erin voeren, indien echtpaar, dus als je getrouwd bent, anders hoeft dat niet. Waar je woont, te noemen schenker, verklaart hierbij te willen schenken het officiële naam van de paard of pony volgens het paspoort. Zo kunnen mensen ook niet zeggen dat wij hem hebben gestolen of iets, zeg maar. Nee. Dit is echt een officieel bewijs dat mensen hun paard aan ons schenken, dus dat hij gewoon echt ons eigendom is en blijft. En transponderen moeten ook bij, zodat je wel kunt zien dat het om dat paard gaat. En hier staat dat je tekent voordat je het paard aan ons schenkt. Binnen 14 dagen mag je het paard terugnemen als je denkt van oh god, ik heb zo'n verschrikkelijke fout gemaakt om het paard hierin te doen. Mm-hmm. Of ik wil hem echt niet kwijt, dan kun je dat binnen 14 dagen mag je het paard terugnemen. Dan wordt het contract teruggeïnd. Maar dan moet je wel de kosten betalen die wij allemaal hebben gemaakt. Ja, dat staat ook. En je moet ook de datum en nog een keer handtekening, dat het helemaal officieel maakt. En je tekent alles bij ons. 2 keer. Eentje voor jezelf en eentje voor ons als bewijs. Nou, dat is dus het schenkingsgedeelte. En de meeste mensen schenken hun paard als ze, sommige mensen als ze gaan scheiden en ze hebben geen geld meer. Er was een keer iemand die leed aan Alzheimer, dus die kon zijn paard niet meer herkennen. En toen hebben andere mensen besloten dat hij naar ons ging. En mensen die geen tijd meer hebben ook. Ja, of waarschijnlijk. Heel veel mensen, zoals ik ben nu ook heel druk met school en sommige mensen die moeten gewoon echt voor hun studie gaan. Dus dan leidt dat paard eronder, dus dan. Dat wil je ook niet. Nee, dan wil je gewoon echt het beste plekje. En wij kijken daar echt
naar of het een match is en anders dan. En iedereen vraagt ook aan ons van wat voor paarden krijgen jullie allemaal? Wij krijgen geheel gezonde paarden. Of paarden met wat gebreken. Of jonge paarden. Soms is het gewoon echt een pony. Een paard die nog de sport in zou kunnen, die helemaal gezond is. Maar diegene heeft gewoon geen tijd meer ervan. Die kiest het beste voor zijn paard. Soms mankeert een paard gewoon iets. Of zijn ze nog niet beleerd. Mm-hmm. Ook heel veel onbeleerde paarden. Ja. Oh ja. En als je een paard van ons wil schenken. Twee verschillende manieren als je je paard wil schenken. Je hebt twee kopjes. Bijvoorbeeld paarden die niet meer bereden kunnen worden. Die een blessure hebben of dat ze heel oud zijn. Die vallen onder weidemaatjes. Waarom paarden die je niet meer kunt bereiden, die krijg je heel moeilijk weg. Ja, en dan gaat ons super veel geld kosten. Daarom vragen we meestal een vergoeding voor die paarden totdat ze zijn herplaatst. Verder, als wij een paard herplaatsen, dan krijg jij ook geen kosten mee wat wij hebben gekregen van de adoptieprijs. Nee. En dan heb je nog schenken voor bereden paarden. Daar valt onder jonge paarden die nog niet beleerd kunnen worden, die daar te jong voor zijn. Shetlands vallen daaronder. En paarden die dan in saddlebak zijn en gewoon brede paarden. Dan gaan we nu naar adoptie. De bruikelijke overeenkomst. Want als je een paard van ons adopteert, eigenlijk moet je het zien als een soort asiel. Ja. Een paard zal nooit officieel van jou worden, maar je mag natuurlijk helemaal zelf bepalen wat je ermee doet, waar je hem neerzet, wat je hem voert. Wat je... Gewoon echt je eigen paard. Alleen niet officieel. Je mag hem... Het gaat er eigenlijk om dat niet officiële, omdat wij gewoon niet willen dat die wordt doorverkocht. Maar verder mag je gewoon helemaal zelf bepalen wat je ermee doet en alle beslissingen maken voor dat paard. Het enige is, je mag niet gefokt worden met onze paarden, omdat, ja. We willen niet dat onze paarden voor commerciële doeleinden worden gebruikt. Nee, dus ze mogen ook niet in de manege. Nee. Ja, niet voor de kermis, niet voor de camping, dat soort dingetjes. Nee, dat, is, dat willen we gewoon niet hebben. Als jij een bruikleen overeenkomst tekent, dat is gewoon ook een blaadje voor de achterkant. Bij ons is het zo, onze site is niet altijd up-to-date. De laatste tijd proberen we dat wel wat, maar dat is heel moeilijk, want dat doet jouw vader. En die is ook heel druk met andere dingen. En wij zijn heel druk. Omheen. Dus dat gaat soms niet helemaal goed. En Facebook is gewoon veel toegankelijker en kijkt iedereen eigenlijk op en worden dingen gedeeld. Dus als bijvoorbeeld nu Ludine bijvoorbeeld klaar is voor adoptie, dan zetten we op Facebook met een klein verslagje erover en zo. En dan is het de bedoeling dat mensen ons, zeg maar, benaderen. En ja, dat is een beetje hoe het werkt eigenlijk. Gewoon je reageert specifiek op één paard. Het is ook wel eens dat mensen zeggen van, goh, kan ik komen kijken wat, wat het beste bij mij past. Dat kan natuurlijk wel, maar het gaat eigenlijk, doen wij het gewoon. Via selecties. Ja. Want we hebben heel veel mensen die interesse hebben in onze paarden altijd. Dus het is heel moeilijk om een selectie te maken. Wij kijken echt naar waarvan wij denken van die zou daar wel heel goed bij kunnen passen. Mm. Kan het helemaal mis zijn, maar dan nodigen we diegene in ieder geval uit. Want weet je wat het is? We kunnen wel iedereen laten kijken, maar dan wordt het paard net zo'n kermisattractie. Ja, precies. En het is niet fijn voor het paard. En wij willen gewoon uit een stukje verslag van wat iemands ervaring is, gaan wij kijken van wat zou het beste bij passen. Je reageert gewoon eigenlijk op het Facebookbericht en mail of direct message op Facebook. En dan gaan wij een beetje in gesprek, want wat meer informatie. Ja. Maar het verhaal op Facebook is niet zo uitgebreid altijd, maar dat is ook een beetje logisch. Dus stel, je bent deze kijker voor een paard en je wil hem echt heel graag hebben. Het is een match en wij hebben de foto's van waar die komt te staan goedgekeurd. De plekken waar die komt te staan. Dan moet je een bruikleen overeenkomst tekenen. Als je hem op komt halen. Dit is een overeenkomst waar allemaal regeltjes in staan en dat je het paard in bruikleen hebt. Dus dat je hem eigenlijk leent. Nou ja, als eerste moet je gewoon je naam en je achternaam doen, waar je woont, je postcode, je plaats. Persoonlijke gegevens, zodat we je kunnen bereiken. Ja. Hierin staat bijvoorbeeld artikel 1, dat is dat jij je paard in bruikleen hebt. Dus dat je hem eigenlijk adopteert. Dat het altijd nog van ons is. Nou, dan moeten wij officiële naam van het paard in een paspoort doen en een chipnummer. Artikel 2, dat geeft dus toestemming dat jij je paard, dat jij een paard mag adopteren bij ons voor niet commercieel. Dus dat wij toestemming geven, dat wij met jou hebben gepraat, dat wij jou toestemming geven om ons paard te adopteren. Ja. Nou, en daar staat de datum in. We moeten twee keer de datum invoeren en we doen altijd dezelfde datum. Waarom? Omdat het contract niet tot zijn einde loopt. Een bruikleenovereenkomst kan ook voor een jaar zijn.
Maar dat heeft gewoon ook geen einde. Het liefst voor altijd. Mm. Tot een paard overlijdt. Ja, of dat een paard terugkomt bij ons. Dat gebeurt regelmatig wel eigenlijk. Ja. Dat het toch geen match blijft zijn. Of er gebeurt onverwachts iets bij de nieuwe adoptanten, zeg maar, in de familie of zo, waardoor je niet meer voor kunt zorgen. Maar dan komt hij gewoon weer terug bij ons. En als alles goed is, is het contract gewoon prima. Ongeldig gewoon. En hierin staat ook dat je er niet meer mag fokken. En in artikel 3 staat dat jij wel de zorg, alle zorg van het paard op je moet nemen. Wij vergoeden niks. Het is gewoon geheel je eigen paard, maar hij blijft altijd onze naam staan gewoon. Dus stel hij moet naar de dierenarts, dan betaal je het allemaal zelf. En je tekent hier ook voor dat je alles eraan zou doen als het paard ziek wordt. In artikel 4 staat, stel je voldoet niet aan artikel 3, dus dat je niet goed verzorgt, dan mogen wij het paard zomaar terugnemen. Ja, dat is gewoon, we kunnen niet zomaar zeggen van goh, ik vind het toch niet zo'n goede match of zo. Nee. Het moet wel echt een reden voor zijn. En artikel 5 staat, stel jij geeft niet de nodige verzorging aan je paard en pony die die wel nodig heeft, dan krijg je een boete van 1000 euro en dan krijg je het paard ook weer terug. Dan heb je artikel 8 nog, daarin staat, stel jouw paard is 26 jaar, je bent een beetje klaar, je bent wat oud, je kunt niet meer zo rijden en je wil hem zomaar terug doen. Dat gaat niet zonder goede reden. Want als jij een oudere paard neemt, dan weet je al, je kiest dan wel voor het paardje voor het leven. En niet van, hij is oud, kan niet meer rijden, we doen hem mooi terug. Dat mag niet. Nee, dat is niet de bedoeling. Nee. Bij ons, we gaan er eigenlijk vanuit met elk paard dat hij een voorwaarde heeft. Ja, dat vind ik ook. Anders krijgen we elke keer dat ze een nieuw huisje krijgen, dat is ook niet de bedoeling. Nee. Zo'n uitleen service zijn nou ook weer niet. Hierin staat ook, stel, dan ga ik een nieuw contract moet ik nog bijpassen. Stel, wij brengen het paard en we moeten later het paard weer ophalen. Dan moet je gewoon een vergoeding betalen. Want ja, we zijn niet verplicht om hem op te halen. Je mag hem ook zelf brengen. Dus je moet, als jij wil dat we hem ophalen, we moeten gewoon een vergoeding hebben. Want onze auto loopt ook niet op water. Nee. Dus, en we hebben niet alle tijd van de wereld. Want we zijn er gewoon de hele dag mee bezig. Ja. Je hebt ook nog een artikel dat er staat dat je niet voor commerciële doeleinden mag gebruiken, dus voor fokken en eliminatieles. Mocht je toch eigenwijs zijn en we komen erachter dat jij ermee fokt of eliminatieles je paard gooit. En we komen ook wel achter. Dan heb je een probleem, is contractbreuk en dan heb je ook een boete en dan mogen we het paard ook terugnemen. Ja, of dat je paard verkoopt, dan heb je gewoon echt een heel groot probleem. Dan heb je een heel groot probleem. Dan heb jij een rechtszaak aan je broek. En het paard moet altijd terug naar ons, altijd. Je mag hem ook niet zelf verkopen of zo. Nee. Zelf een ander plekje verzoeken, want het moet echt gewoon via ons. Omdat wij echt die zekerheid moeten hebben, want daar gaan de oude eigenaren ook van uit. Ja. Dus wij willen gewoon zelf weer een nieuw plekje zoeken. En als laatste komt nog een keer de datum wanneer je het hebt getekend. En gewoon de handtekening van ons en de handtekening van de nieuwe adoptant. We willen voorkomen dat mensen niet zomaar een paard adopteren omdat de prijzen wat goedkoper zijn bij ons. Je moet er wel heel goed over nadenken. Daarom komt in het nieuw contract te staan dat als jij je paard weer zonder geldige reden terug wil doen. Bijvoorbeeld ik heb geen tijd meer of mijn kinderen zijn erop uitgekeken dat jij een bijdrage moet betalen aan ons weer om af te staan. Ja. Want anders komen ze elke keer maar terug. Dan zijn de kinderen weer op uitgekeken en dan moet de Shetlands maar weer na een half jaar terug. Dat is niet fijn voor de ponies. Dan hebben we nog iets wat je voor adoptie moet tekenen. Dat is namelijk de overeenkomst vrijwaring aansprakelijkheid aan derden. Dat houdt eigenlijk gewoon in dat als jouw paard schade aanricht, ons paard, want het blijft altijd ons paard. Als die schade aanricht bij bijvoorbeeld jouw staleigenaar, je trapt tegen die auto aan. Omdat het een mens. Ja, of aan een mens of zo. Omdat het ons paard is, zijn wij er dan eigenlijk verantwoordelijk. Maar met dit contractje, overeenkomst, ben jij dus verantwoordelijk. Dat wij niet voor al die 400 paarden verantwoordelijkheid kunnen nemen. Omdat wij ook niet geen invloed hebben op zijn gedrag of zo. En wij adviseren ook mensen als die een paard bij ons adopteren, dat ze het paard bij een WA-verzekering aansluiten. Elk paard staat bij iemand op zijn naam, maar alle paarden staan niet op paspoort op onze naam. Omdat een paspoort is geen eigendomsbewijs. Dus als jij zegt, die weten dat niet. Dat als jij het paspoort hebt, dat jij dan de eigenaar bent, maar dat is niet zo. Dat is niet zo. Je moet echt het bewijs hebben van overdragen of dat je hem hebt gekocht. Ja. Dus je mag het paard best op jouw naam laten zetten op een paspoort, maar dat betekent niet dat die jouw eigendom geheel is.
Want sommige mensen zeggen van dat moet voor de verzekering. Dat mag, geen probleem. Maar de kosten zijn gewoon 80 euro. Ja, en het zo. Verandert niks het aan verandert dat niks. Jij eigenaar bent of niet. Nee. En dan hebben we nog iets in het kort. Het is, wij krijgen nu soms paarden terug. Daarvoor niet zoveel, maar nu de laatste tijd omdat we meer paarden hebben, komen er wel geregeld terug. We hebben nu nieuwe contracten en daarin staat dat het contract dus verlopen is. Dat jij hem terug hebt gegeven of dat hij weer terug bij ons is. Ja. Want ja, dus voor de administratie, mensen moeten wel weten waar de paarden zijn gebleven, dus we terug zijn gekomen. Ja, voor onszelf wel weten. Ja. Dus die hebben we ook, maar die heb ik hier niet in. Die moet even geprint worden. En dat is het. Dat was een beetje dat het adoptieverhaal. Ja. Schenkingsverhaal. Als er nog dingen onduidelijk zijn, dan willen we die vragen graag beantwoorden in de comments. Of ja, als er echt heel veel vragen zijn, dan kunnen we nog een vlogje maken. Want waarschijnlijk zijn we heel veel dingen vergeten. Ja. Maar we hebben nog heel lang, voor altijd, kunnen we nog video's maken. Ja. Dus genoeg. Ik hoop dat jullie het een beetje interessant vonden. En dat jullie wat bij hebben geleerd. Ja, dat het een beetje duidelijker is hoe wij werken. Want we zijn eigenlijk is het gewoon een asiel. Ja, we zijn paarden. Ze komen en ze gaan weer. Ik hoop dat jullie nu een beetje meer duidelijkheid hebben. En wij beantwoorden heel graag jullie vragen in de comments. Dus zullen we deze video extra aandacht gaan besteden. Ja. Want ik wil nog even zeggen, ik ben echt heel druk met school de laatste tijd, maar er komen weer meer video's. Ja, Sanne leeft nog. Iedereen vraagt of Sanne nog leeft. En die denken misschien dat wij ruzie hebben of zo, maar dat hebben we totaal niet. Maar Sanne is gewoon heel druk met school. Want het gaat niet zo goed, maar nu gaat het wel weer goed. Dus ik hoop volgende week weer fulltime aanwezig te zijn. Maar ja, jullie moeten dat maar even overleven. Ja, dat komt wel. Ik moet dat ook. Ja. Nou, in ieder geval heel bedankt voor het kijken. Doei. En vergeet natuurlijk niet te abonneren. We hebben 30.000 trouwens. Oh, ja, dat was echt. Dat ging echt super snel, jongens. We zijn sinds mei zijn we bezig. Ja, maar we hebben echt net iets van de 20.000 actie gedaan. Degene die winactie heeft gewonnen moet nog steeds langskomen daarvoor. Dus besef even hoe snel. Ja, dat ging echt heel snel. Dus, en we zijn heel blij en we zien ook altijd een hele lieve fanart en berichtjes voorbij komen. En we zijn ook allemaal nieuwe dingen, we plannen voor 2018 aan het ontwikkelen, bijvoorbeeld de fandagen, melodagen. Ja, daar zijn we ook druk mee bezig van de zomerse weken. Wij zitten nu bij Go Social Talents, dus er komen ook weer leuke evenementen aan die zij voor ons hebben geregeld. Aanwezig zijn. Dus daar horen jullie binnenkort meer over. En als jij nog geen kaartjes hebt voor Paarden YouTubers Live Event, koop ze. We doen ze nu even in beeld, de linkjes. En onderin zetten we ook nog de linkjes. Want daar komen bijna alle Paarden YouTubers bij. In Ermelo. In Ermelo is lekker centraal. Indoor. Dus als het regent kun je ook gewoon komen. Ja. En twee dagen dit jaar. Dus. En er zijn verschillende clinics, collabs en allemaal. En wij willen heel graag veel bij de stand zijn, zodat we jullie allemaal kunnen ontmoeten. Ja, dus dat, is dat vinden we echt super leuk. En er is ook merchandise aanwezig, jongens. Yes. En we zijn nog bezig met posters. Dus vinden jullie een poster een leuk idee? Zou jij een poster willen hebben van ons? Laat even in de comments weten. Laat het ook even weten. En dan gaan we er iets mee doen. Ja. Dan gaan we even binnenkort weer bezig. Ja, we hebben nog zoveel dingen te doen en we zijn gewoon druk. Maar ja, dat maakt niet uit. Het komt allemaal weer goed. Oké, nou heel bedankt voor het kijken. Doei!